Fietsers, voor wie willen nog graag fietsen? Of is die ideale fietsen wat je graag wil in de week of artist? Yes, We zijn nog geen gedankt aan iemand wat zo fietsen, Yes. maar we zitten al met een producer geweest. Oh. Met Brizano, Young Like Me. Shout out to Young Like Me though. We zijn net met hem zo veel geweest. Maar verder daarna het is nog geen verder rondgekeken en uitgestreken. Want nu kom. Ik ga niet liggen. Hier is verschrikkelijke goede mensen buiten, maar die mensen wat talentvol is hier altijd goede mensen. Of hulle was voorheen goed, hulle was goede mensen, maar zodra die lag uit jou iets skyn en sy bekomme steer en sy weet Hij is wel een keer mee. hier is baie goede artists in Saldanha, Vredenburg, Langebaan, Vjazelig, ook veel hier rondom in die Weskaap. Maar ons gaan niemand meer voor muziek. Dat, ja, nou je hoor. Sien je? Als zij samen met ons van muziek maken, als je een probleem hebt, als je iets doet. Tijd, datum, venue, ons gaan een song droppen, ons gaan zieken maken als een hit. Ons gaan zeker maken ze. Maar, ons like die prijs voor het. Ik laat wij man. Ons haat Ik laat wij het, ons.